vrijdag, aangekomen bij de haven. We kunnen net onze spullen in de boot zetten. En dan gaat het als een gek regenen. Dat doen we eigenlijk niet. Even wachten tot het onweersbuitje voorbij is. Het zijn serieuze druppels. Het is wel even de moeite waard om op te wachten. We zien hier buienraden, buienrenessen. We zitten nog net even in de regen. Het is zo voorbij. De waterslang zit er al in. Ik hoop nog niet dat het vol is, want dan ben ik echt ijsnat. De watertank zit helemaal vol voor het weekend. Ik ga hem snel uitzetten. Het regent nog een klein beetje. Een beetje nadruppelen. Even de laatste spullen halen in de auto. De fiets staat er nog en mijn petje. Starttoren van Scharredijken. Jammer genoeg nog nooit gezien dat die gebruikt werd. Vertrekken van Scharredijken. We hebben 4 dagen. We gaan zaterdag barbecuen. We moeten daarheen naar de Mosselbank. Het zou mooi zijn als we het halen vandaag. Maar dat gaan we niet doen, want het regent daar. Dus we gaan nu even daarheen. Naar de Dam. Daar is het blauwe lucht in het zonnetje. Dus als we dan in het zonnetje zeilen, gaan we weer terug. Daarheen. Maar dan blijven we tenminste in het zonnetje. Deze onweer is bijna aan het filmen, maar we zitten nu met bijna geen wind. Maar op de Westerschelde leverde deze bui waterhoos op. Ik kan je niet voorstellen dat je dan hier zo rustig zit. Mosselpercelen, palmculturen op de Grevelingen. Mooie wolken. Helemaal geen golfjes. We glijden heel langzaam door het water. Er staat een heel klein zacht windje van achter. Waardoor we rustig door het water heen lopen. Het is bijna niks. We gaan vanavond lekker slapen bij Mosselplaat. En dan gaan we morgenochtend weer verder. We hebben er 6 uur over gedaan van Westreeport naar Mosselplaat. Zolang ik er nog nooit over gaan. Normaal vaart in 3 uur. Ik kom hier 6 uur later Mosselbank aan. Onder gaat het zonnetje, het wordt ook kouder. Het is nog een klein stukje. Het is alsmaar mooi licht geweest. Onweersbui is voor ons gebleven. De Mosselbank heb je altijd ondergaande zon. Super mooie avond, lekker rustig. In de verte zien we alleen soms een paar bliksemflitsen. Het zijn een soort bloedzuigers van de Grevelingen. Hele enge beesten, die pak je meteen vast. Ze willen alleen maar eten, eten, eten. En er zitten allemaal haakjes aan, dus ze pakken alles vast wat ze maar kunnen. We zijn Mosselplaat vertrokken. We gaan naar de Grevelingensluis. We komen hier bij een eerste haven. We gaan super hard, alle optimisten. We zijn nu Grevelingensluis vertrokken. We gaan nu richting Krammersluis, naar het zoete water. Het ruikt altijd weer anders. We zitten hier op open zout water. Via de Oosterschelde loopt het hier naar binnen. Dus we proberen toch nog even makreel te vangen voor op de barbecue. Hier kan je mooi de vorming zien van cumuluswolk boven het land. Dit is boven Goeree. Dit is de Grevelingen, daar is dus bijna geen vorming. En dat is aan de andere kant, bij Zierikzee. Daar heb je natuurlijk ook weer land. We hebben een super mooi windje in één keer. 12 knopen. Maar 5 knopen. Heerlijk om er te komen. Net iets te hard om makreel te vangen. Ik heb gehoord hier op zoet water dat hele grote vissen zitten. Dus ik ben benieuwd. Even wachten nog, tot beter. In die stroom hier, in die sluis, ziet er wel super goed uit om te vissen te doen.